Het bleef een heel markant gebouw, het Aaienpand van Essent aan de Westhoeve in Romijn. Het gebouw dat grotendeels op hoog peut staat, heeft nu een nieuwe bestemming gekregen. Een aantal initiatiefnemers hebben er een soort bedrijvencentrum van gemaakt, waar ondernemers middels een abonnement van gebruik kunnen maken. Het concept is overgewijd vanuit Amerika en de initiatiefnemers zijn Romijn als de eerste pilot in hun project. De vraag is natuurlijk wie hem daar gebruik van gaat maken. Eigenlijk een concept waar ondernemers, jonge ondernemers, kleine ondernemers, maar ook grote ondernemers in een onderdeel bij elkaar kunnen zitten, kunnen werken op een hele flexibele basis. Dat is eigenlijk wel een beetje een van de kernelementen van Rooms. Tuurlijk ook voor de jonge ondernemers die van huis uit werken. Je bent net met je bedrijf begonnen en je zit aan de keukentafel te werken. Nou, top, moet je doen. Je kunt voor €50 een abonnement bij ons pakken en dan kun je 10 uur per maand lekker bij ons komen vergaderen, werken, dit en dat. Nou, voor het bedrag hoef je niet te laten en je bent onderdeel van de Rooms community. Ben je al wat verder, wil je wat vaker hier zijn, dan kan dat ook. Dan ben je welkom. Voor €175 per maand mag je 80 uur per maand komen en voor €350 per maand heb je je vaste werkplek hier. Maar is dit gewoon jouw thuisbasis? Kan je komen zo vaak als je wilt, 24/7, et cetera, et cetera. Dus het is wat dat betreft voor elk wat wils. Zeker natuurlijk voor de jonge ondernemers, voor de kleinere ondernemers, maar ook voor de grotere ondernemers die bijvoorbeeld in Eindhoven of in een andere grotere stad een groot bedrijf hebben. En als het ware voor hun regio mensen, die elke dag misschien in de file voor Eindhoven moeten staan, die zeggen nou, weet je wat we doen? We laten 10, 15 mensen van ons laten we een aantal dagen in de week niet naar Eindhoven komen, maar kunnen lekker in Roermond komen werken. Dus je gaat een hele grote mix eigenlijk als het ware krijgen tussen jonge ondernemers, maar ook ondernemers die al een paar stappen verder zijn. Het kantoor van de 21ste eeuw dus. En dat moet er dan natuurlijk ook zo uitzien als het kantoor van de 21ste eeuw. Aan de binnenkant van het pand herinnert niks meer aan het Aaien Essent gebouw. Kijk even naar het interieur en al dat soort zaken, dus daar hebben we natuurlijk nog wel heel veel aan gedaan. Het was wel een beetje suf en saai en leeg en koud van binnen. Dus we hebben er op basis van ons Rooms concept en de uitstraling die we eraan willen geven, hebben we er toch wel heel veel nog aan gedaan. Daarmee ook meteen de basis leggend om dit concept door de provincie en dadelijk ook de rest van het land en ook naar het buitenland uit te kunnen breiden. Dus Rooms Roermond is onze pilotlocatie, maar eigenlijk niet direct helemaal de pilot, maar meteen gewoon de eerste locatie van een rijtje van meerdere plekken in de provincie en ook daarbuiten die we gaan realiseren. Het nieuwe concept is deze week van start gegaan in Romijn. En er zijn al plannen om het concept ook uit te rollen in Maastricht, Sittard en Heerlen.